Hallo allemaal, mijn naam is Delicious en vandaag gaan we kijken wat Netflix voor nieuwe series in hun catalogus hebben. Als eerste is het Fairy Tail 100 Year Quest. Deze serie is super leuk om te kijken. Vervolgens hebben we Freewind Beyond the Journey. Dit is ook een goede serie die je echt moet gezien hebben. En ik raad hem iedereen aan om hem te kijken. Vervolgens komt One Punch Man seizoen 3 uit in oktober. En ook nog 12 september komt Demon Slayer Infinite Castle uit. En nieuw in april komt Apothecary Diary. 1 april. En als laatste kom ik nog ergens op terug. Ik zal aanwezig zijn bij Abunai, de First Roar, in 8 augustus in Welke.